Avond. Hey, kan ik mij een koffietje bestellen toevallig, of? Nou, heb ik heel treurig nieuws. Ken je wel eens, zeg maar, al ga je naar de McDonald's en je wilt een ijsje, maar dat ijsapparaat werkt niet? Koffiemachine is stuk. Koffiemachine is stuk. Oh, ik heb een belletje. Ja, nee, net doe je ding. Jan! Cor. Het is net alsof ik jou gewoon heel recent heb gesproken, zo voelt dat. Omdat Omdat zo is. wat? Oh, is Twee dat dagen zo? geleden. Dat Drie dagen. is. Ja, dat is waar, dat is waar. En recent? Dat is inderdaad heel recent. Daar heeft wel eens een grote gat tussen gezeten. Ex. Ja, als maakte jij hem niet, dan deed ik het. Precies. Ben je aan het doen dan? Ik sta in een UWU-café. Zeg het eens, Jan, wat ben jij aan het doen? Auto rijden. Je bellen en auto rijden tegelijkertijd wel handsfree mag kopen, hè? Living on the edge, nee, natuurlijk niet. Lijpo. Kom je anders even langs de UWU-café? Of heb je ik druk? Heb, druk met ik heb nog veel afspraken staan. Ja, wat, zoals? Ik moet mijn kunstgebit nog even afgooien bij de tandarts. Ja. En ik moet nog tampons halen voor mijn buurvrouw. Snap ik, dat is belangrijk. En ik moet nog even breien, moet ik? Moet breien. Ik dacht breien. Ik heb het echt heel druk, echt heel druk. Ja, dat is onvertaanlijk. Ja. Maar waar was jij nou, bij de pizzeria? Nee, bij UVU Café. Ik sta in de keuken, bij de pannen. Oh. Dat is, er is iemand in mijn keuken. Ah, er is iemand in mijn keuken. Waar sta jij dan? In mijn keuken. Ja, nee, ik sta in mijn keuken. Wat zijn wij een stelletje wijven dan tegenwoordig? Zal dat het zijn, ja? Ja. Ik bedoel, een keuken is gewoon onderdeel van het huis, Jan. Daar moet je ook gewoon in staan. Ja, er staat een man in mijn keuken met een pak aan. Die heeft hij gemaakt volgens mij van zijn oma's gordijnen. Ja, wat goor. Ik zou hem direct even uit jouw keuken werpen als ik jou was. Van die ruitjes, weet je wel. Dat je zegt van... Geen smaak, geen smaak. Dat trekt zelfs mijn dode oma niet eens aan. Nee. Dat is vreemd, vreemd. Ik kan ook niet beseffen wie dat zou doen. Ja, zo'n afgekeurde taxichauffeur wel zijn, denk ik. Ja. Dus, bij mij staat er een bloemist in. Bloemist met stickers staat er in mijn keuken. Oh. Met een hoed. Is die knap? Nee, maar... Knap is relatief, hè. Er zal vast wel iemand van de 7 miljard mensen zijn die hem knap vindt, maar ik ben er geen van. Oh, diegene bij mij in de keuken, die verliest net zijn bril. Wat toevallig, ik verloor net mijn bril. Oh, nee, wat is dit dan joh, voor een multiverse Spider-Man gezien? Ik ging alweer uit naar zondag. Nog niet. Nee, de bioscoop was dicht. Ja, ik ook. Ik stond voor een dichte deur. Ja, treurig. Maar ja, had iets te maken met gewoon, ik weet niet, openingstijden. Ik liep het elke keer mis of zo. Toen heb ik maar Spider-Man bij mijn buurvrouw gedaan. Even je web in de gezicht geschoten. Ja. Lekker. Ja, ik heb een ketel met stront gemaakt. Dus voor de politie als ze om erwtensoep vragen. Juist. Wat is de term voor snert? Maar dan moet je gewoon zeggen... wat is een andere leuke verwoording voor poep? Wat ruimt op snert? Of lijkt op snert? Familierecept. Bert, nee. Bolensoep? Bolensoep? Nee, dat is te er ligt te veel in. Dan gaan ze kijken in de soep. Ja, meestal, al staat er wel een bord voor je neus, dan kijk je wel even. Snert speciaal. Goeie. Ja. Met extra stukjes vlees. Ja, vezelrijk. Oh, en of het vezelrijk is. Ruik je lekker, Cor? Dankjewel, Jan. Heb je boven die pan gehangen? Een klein beetje, ja. Dat dacht ik al. Gaat het in de kleding zitten, hè? Iedereen vindt zijn eigen poep lekker ruiken, toch? Ja, dat is iets wat ik wel heb vernomen, ja. Ik heb altijd een schaaltje poep op mijn tafel. Dat noem ik poeperie. Oh, net zoals een fruitschaaltje, zeg maar. Om een beetje sfeer in de toko te brengen. Precies.
Wat doe je trouwens in mijn keuken? In mijn keuken? Is mijn keuken. Moeten we die andere giegel vragen als hij er nog is? Oh, hij is er nog. Parabediek. Wie denk je Hallo? Van wie deze keuken is? Van mij of van Jan? Nou ja, ik denk dat het ligt aan op wie de naam van dit pand staat. Mijn. Zijn. Mijn. Ja, jongens, ik kom alleen maar een soepje halen. Ik kom hier niet te bepalen wie van wie wat is. Hier koop je moesjes en bubbelthee. En nog meer moesjes. Dit is zo'n lekker soepje. En, hij wil soep. Latte macchiato omgedraaid met geitenmelk. Hij wil soep. Soep. Hebben we dat? Hebben we soep? Ja, is net speciaal. Wil je kommetje? Als het even kan. Ik ga eens even kijken of ik een kommetje voor jou kan maken. We moeten eigenlijk nog even wat langer in de pan. Heb je anders 1 of 2 minuutjes? Ja, prima. Oké, ik ga het eens even kijken. Ja, kom dan maar naar de Oercafé, dan lul ik je er wel uit. Onder die boete vandaan. Kan. Je bent toch... ja, boeien. Gewoon zeg dat je bijzien bent, dat je staar hebt en dat je een stijve lul hebt van de Viagra. En dan zeggen ze, oh, geef niet, joh. Gewoon barbecue, Cor. Ja, ik doe mijn best, ik doe mijn best. BBQ, Cor. Ja. Best alternatief, hè? Ja, nee, snap ik, maar... Je staat vaak in de keuken, zo te zien, hè? Ja. Je hebt nog gassenhuiswerk, man. Nee, ik zocht even gewoon een kommetje om het in te vervoeren, Lapswans. Ik ga hem toch niet die hele pan geven? Doe het gewoon als iedereen, binnenkant van je hand. Niet te heet maken. Je kan hem ook die hele pan geven, dan heeft het hele ziekenhuis het vrij. Niet afluisteren, Lapswans! Oh. Oh, Lars, jij ook hier. Ik heb een vrachtwagen hier geparkeerd. Ja, hoor. Waarom? Hij rijdt nog steeds. Ja, moet ik hem uitzitten? Ja, natuurlijk. Er zit heel veel geld in. Wat? Ja, kom maar kijken. Er is geld. Wat? Is het geld? Doe het even in de doos, want het is heet. Ja, dat snap ik allemaal, joh. Ja, op het dienblad, alsjeblieft. Kijk, appartee. €35, alsjeblieft. Geniet ervan. Goed slurpen, hè? Wie denk je nou wie hier de keukenprinses is dan, hij of ik? Mama. Ja, ik sorry jongens, ik weet jullie namen Mijn. Niet. Je hoeft alleen maar grijze voet te zeggen. Blijf eens uit mijn neus vandaan, Jan. Kaal met bril. Dank je. Godverdomme. En dan hoop ik dat je stikt in je soep. Maar waar was die kutbus nou? Waar was die kutbus nou? Kijk waarmee die binnenkomt. Hoe komt hij hier aan? Ja, weet ik veel. Hoe kom je hier aan? Hij zegt, politie zit achter mij. Ze komen hierheen. Ja, ik was bij de appartementen en toen zag ik dit ding rijden. Ik denk, neem me mee. Oké, wat kan je met zo'n ding dan? Rijden, denk ik. Ja, een beetje rijden. Hij is wel beveiligd. Kan maar open breken. Ja. Hoe? Ik kom jullie maandelijkse geld op aan. Hallo. Ja, hi. Oh, je hebt ook de politie ingeschakeld om... Ah, ik hoor niks, hè. Ze ziet er een beetje uit als jouw opschuiven naar die kooien, want ik hoor niks hier al. Opschuiven naar die kooien? Ja, dan lopen we even door naar de keuken. Daar horen die wijven wel goed. Pardon? Nou moet je normaal doen, hè, met je bek. Zo onnodig. Op de casting couch zitten. Maar jullie komen de geldtransport escorteren? Ja, weet ik niet. Enig idee waarom die in jullie... als dit voor jullie is. Ik heb geen idee. Ik kom hier... Kunnen jullie deze building? Ik kom je kwartaal ophalen. Ja, maar onze omzet moet naar de banken worden gebracht. En luister eens onze transporteur ervan. Ja. Oh, echt? Want niemand berooft een oude man, hè? Want dan wordt het zo'n ethische kwestie. Nee, ik ben Harold Lohuis. Nee, dat is top. Is je zicht ook beperkt in de keuken, of wat? Want je zit nou alleen maar naar de aanrecht te kijken, snap ik wel. Nee, dat is niet waar. Dat is een mooi aanrechtje, hè? Ze kan hier zijn kok proberen, want het eten smaakt niet. Ben je vandaag op dreef of zo? Nondien. Heb je weer seks gehad, of wat? Met mij? Onnodig. Heb je tegen mij? Dat is onnodig. Okay, dat is beroepsgeheim. Door wie? Dus jij transporteert die truck of zo? Of wat? Nee, ik rijd de truck en ik transporteer geld. Ja, heb je daar papieren van? Heel veel geld. Papieren?
Ja, de laatste mensen die ik zag in de railtruck had een pasje. Papier hier. Ja, die zijn nip. Wie was dat? Hoezo, weet jij dat? Ja, ik, deze toko is van mij, maar dan loop ik ook niet met een pak papierwerk onder mijn armen. Omdat als je bij het geldvervoer werkt, dan heb je geen pasjes. Dat weet ik, want ik werk. Maar wel. Nee, dus maar... het papier wat hij in zijn handen heeft, is het geld wat hij gaat transporteren. Hier horen toch katten rond te lopen, of ben ik nou gek? Nou, ik zie al twee poezen. Nee, ik niet hoor. Goed. Wauw. Wow. Hey, kun je kruipen door zo'n gaatje, of niet? Twee poezen nee, en één kater. Nee, pas ik niet in. Jij? Ik ken mezelf wel wurmen. Echt? Kan je jezelf zo klein maken? Ja joh, als je hoofd er doorheen past, dan gaat de rest ook wel. Ik weet dat daar iets van een gat zat, een kattenluik of iets. Ja, hier horen eigenlijk katten rondlopen. Gat in een gat, wel. Louis die woont al jaren in het huis met dezelfde man. Lara, je wordt opgeroepen. Oh, shit, ik zit nog niet op de porto. Geen bericht? Komt er. Oh. Wil je eens ruiken aan onze soep, of die goed gelukt is? Ja, wil je misschien even aan de soep ruiken? Is wel lekker, hè? Nee, ik zat niet op de porto nog. Smakelijk eten met de soep. Ja, maar wil je de soep ruiken? Dat is echt een eerlijk soepje. Ja, misschien een hapje. Volgende keer. Je mag proeven gratis. Kijk, hier staat het. Ja, we moeten gaan, anders krijg je lekker soepie. Ja, dit is super snap. Het ziet er niet zo lekker uit. Super, het lijkt eerder hele super dikke snap. Groentesoep van twee maanden oud. Neem nou gewoon even een hapje van de soep. Als je één hapje neemt. De pan ziet er zo beschimmeld uit. Allemaal spinnenweb omheen. Zie je dat? Dat is gebruikersschade is dat. Dat is omdat wij zoveel klandizie hebben en dan slijten de spul. Veel roeren. Maar succes, heren. En doe voorzichtig met transport. Ik zoek een vrouw. Fijne dag. Succes Louis. Succes met de knutselclub, Alara. Dank je. Je bent wel een keer gaan hemelen, toch, Louis? Nee. Ik pas niet. Even aanduwen. Even duwen. Maar, die gaat echt knikken voor de rest van de dag, weet je dat? Ja, ik ken het probleem. Stond er trouwens niet iemand beneden? Hoi, goeiedag. Hey nerd, vertel. Nou, ik kreeg de tip via Twitter dat hier een goede soep was. Dus denk ik... Ja, de beste soep. De ik beste soep ter wereld. Wil je soep nog of moet ik hem blijven vasthouden? Het is een speciale verpakking. Ja. Eet u smakelijk. Doei. Hallo, je hebt niet betaald, hè? Je moet wel betalen. Goorlap. Hij was met de benenwagen, toch? Ja. Onderuit trappen! Wat is dit eigenlijk? Is dat zopie? Ze ligt hier volledig op. Hey, hier, deze komt zo. U moet nog dokken, hè? Ja. Jongens, het spijt me. Ik wou even die mannen waarschuwen. Ja, doe je maar lekker af. Niks kopen hier, gewoon 35 euro voor komsoep hier. Prima. Mag hem terug, alsjeblieft. Nee, je hebt hem al aangeraakt. Hij heeft in de soep gespuugd, Cor. Wat is dit dan weer? Toen gaf hij hem terug. Nee, dat is helemaal niet waar. Gooi zo die komsoep. Niet escaleren, toch bedriegen. Wel? Gooi zo die komsoep over de balie heen, zo. U zit mij te bedriegen. Ik trek je over de balie, hè? Ja. Hij doet het echt, hoor. Daar is hij vakkundig in. Meneer, wilt u alstublieft die schoen neerleggen? Gewoon mijn schoen. Ze willen maar aan bekogelen. Hola, hey, jongens. Hola. U gaat jongens, gewoon dokken. Hey, nee. Maakt niet uit of je de soep eet, je moet hem betalen. Nee, meneer, ik wil hem betalen. Als je niet met de schoen gaat gooien. Naar de balie. Als je tegen mijn hoofd gaat, laat ik knock-out. Maar 35 euro, vindt u dat zelf ook niet? Au, speciale soep. Samen. 35 euro voor een... Als ik dit zo zie, ik ga Hij gaat dokken. Ja, ik ga ook even naar mijn appartement. Heb je een notenallergie? Want dan kunnen we je helpen. Hij boekt hem, de goorlap. Nee, move! Ik krijg... Meneer, rustig aan. Hij is hier hoor, meneer met de schoen. Hij is in de bosjes. Was die raak? Ja, dit is zeker. Oh. Gods. Hoorlap. Meneer, ik betaal hem. Maar 35 euro te overdreven voor een komsoep. Wat? Het is speciale soep. Waar is die wanbetaler? Daar zo. 35 euro voor komsoep is te duur, meneer. Ja, je neemt hem nou aan. Nee.
Ga het ook niet naar de hoeren en dan leg je hem er eerst even in en daarna zeggen 50 euro is te duur, maf Kees. Nee, maar hallo, jullie zeiden de prijs en daarna pas... Maar zo ga je niet met je moeder om. Ik moest hem aannemen, ik mocht geen... Stip dan. Vuile, vieze. Je moet betalen, hè? Ja, ik krijg schoenen aan mijn hoofd. Ik ga naar de politie, man. Ik vind het prima. Hoezo? Dat ga je niet. Doe nou gewoon eens even betalen. Ik wil naar de politie. Ja, maar nee, 35 betalen. Euro is te duur. Ja, betalen. Ja, nee, dat ik heb me verrotten. Genomen. Je hebt maag geraakt. Je hebt zelfs al een slokje genomen. Ik heb een slok genomen. Heeft u bewijs van de slok? Er zat lipgloss op de kop. Ja, nou moet je opbouwen. En jij hebt een lipgloss. Kijk nou, maar. Au, god, au. Van 1 meter. Ja. Loop aan met je schoen. Dat zelfs een stukje schoenzool in. Ja. Nou, 35 euro. Veel te duur. Maar ja. 50. 50? Ja, het is nu benzinekosten erbij en voorrijden. Ja, transportkosten. Ja, dat zal. Zie je die bus? Ja, hoe komt die daar nou weer aan? Transportkosten. Met de van de transport? Ja, dat ben ik. Zal ik je een bonnetje schrijven dat je het kan declareren? Au. Als het goed vindt, betalen gewoon niet. 6% over voedsel, hè? Nog even de administratiekosten bij. 55 euro. Nee, 35 was het net en dat gaat alleen maar omhoog. Ja. Maar ik vind het te duur en ik heb niks van die soep op, dus ik hoef ook niks te betalen. Je hebt hem aangenomen, je hebt eraan geroken en met je vinger in gedipt. Ik heb alleen de doos vastgehouden waar de kom in zat. Jij stak je vinger erin en jij zei... Dat wil ik bewijs zien. Ik moet gelijk leveren aan mijn eigen noten. Je vinger is nog nat. Bewijs van die ouwe hier. Ja, je vinger is nat, kijk maar. Nou, ik zie helemaal niks hoor. Nee. Is ik dat ruik soep? Ook, ja, ik ruik soep. Ja. Raak wel een soep. Dat is je naam ruik eigenlijk. Soep. Mijn naam? Hans Peters. Ruik ook een beetje poep bij je vinger. Ja, het zal allemaal wel. Ja, poep. Jullie zitten nou alleen maar dingen te zeggen zodat ik die 35 euro... Het is nog altijd 3 tegen 1 wat betreft de getuigenissen. Ja, maar 35 euro is te duur. Nee, 50. Ja, dat mag u vinden, maar de vorige klant die waaide er helemaal niks mee en die vond het dikke prima. Ja, maar ik niet. Meneer, ik leef ook van de bijstand, hè. Ben je trouwens... weet dan je moet trouwens je kleding over de dag... verkopen. Ben je trouwens geïnformeerd over de daghap? Daghap? Ja, een kommetje soep. Nee. Is het niet beter de hap van de dag? Nou, rekening nummer 35. Sorry. Het was rechter schoendag. Hey, 35. Het was de linker, dit is de rechter. Oh. Oh. Ah. Au. Heb je het misschien contant? Goed. Hij ligt daar de vuilniszak te doen. Ik wist het, hè. Jullie zouden hier weer terugkomen, ik wist het. Ik ben hier nog nooit geweest, maar... Ja, de keuken is natuurlijk een aantrekkingskracht voor jullie, hè. Ja. Hallo. Ik voelde een soort van... Wat ben je aan het doen? Biologisch positieve aura. Ik was bijna in de diepvries. En nu moet ik de vuilniszak vervangen van die kar, maar dat lukt me niet. Oh jongens. De geldtruck ging er vandoor, ja. Nou, ik ga je meenemen, Louis. Maar... Weet je dat? Ik zag hem net rijden door het raam. Of, gewoon over de weg. Ja, dat vind ik fijn. Ja, laten we dat doen. Kom. Oh, wat zijn dit hele aardige vrouwen. Ja, maar jij bent niet zo aardig, Louis, want ik heb daar twee mannen staan en die hebben klachten over jullie. Meneer? Klopt. We gaan even richting het ziekenhuis en daarna komen we even uw soep checken. Staat er nog soep op? Yes. Uiteraard. Ik moet hem nog even omroeren. Nou, helemaal top. Dan komen wij zo even soep eten. Heel goed. Ik weet niet, hoe duur was het dan? Weer aanlopen. Zo. Oh, dat is een mooie vrouw. Hallo? Oké, mag ik weg hier? Ja, ik wil ook hier weg. Jan, die pan is leeg. Ja, maar dat is voor de mensen die niks hoeven te eten. Oh, ja, pan met niks. Er staat een klant voor jullie. Ik word een beetje bang, Thiago. Ik ga hier staan, ik voel me daar niet lekker. Jan, wil jij dat doen? Dit ziet er wel als een pittige uit. Die bestelt heel veel soep. Ik denk wel gebeld, godver. De soep ziet er wel goed uit. Hey Kees. Oh, ik heb hem weer. Hey Kees met Cor. Hey Cor met Kees. Op een schaal van 1 tot 10, hoe druk ben je bezig? Het is pittig druk hier. Dus ik zou zeggen 8,5, 9. Oké, okay, nou laat dat maar zitten. Ik dacht misschien als je niks te doen hebt, kan je mij helpen. Maar je bent dus al druk bezig. Heb je geld? Natuurlijk heb ik geld. Hey, kom maar aan. Dat is een leugen. Nee, dat is een leugen. Maar ik dacht misschien als je vrij weinig te doen hebt, kan je mij even helpen, maar...
Als jij even niks te doen hebt, kan jij mij helpen. Wat denk je daarvan? En doen. Ik ben bij de Oevoe Café. Heel veel mensen willen soep. Het Oevoe Café. Wat voor soep hebben jullie? Super snert. Wat houdt dat in? Snert, maar dan super. Super aan? Extra, nee, super. Ja, wat is dit super aan? Moeders recept. Hoe druk is het van een schaal van 1 tot 10? Anders kom ik even wat snert halen. Een stuk of 3 klantjes zijn er momenteel. Twee zijn nog besluiteloos en eentje had een bikini aan. Oké, kom dan. Zal die niet al geknipt zijn? Ja, ik probeer... Maar ze vroeg naar jou. Ik heb er al gezegd dat ze moest opruimen tijdens de zaak. Hallo? Hallo? Kan ik jou ergens mee helpen? Een pizza? Hebben we niet. Koffie. Op donder uit mijn zaak. Werkt niet. Is dat een sok in je broek of ben je blij met te zien? Wat? Wat doe jij trouwens achter de balen? Jij werkt hier geen eens, mouwloze klooszak. Ik moest oprotten uit mijn zak. Hé, hey, Fernando 2, ga eens even weg. 500 euro. 500 euro voor een moesie is wel een goede deal, Jan. Ho ho, dat is alles, hè, wat ik heb. Ja, moesie is 400 euro. Ja, en voor 500 euro krijg je van Korn Happy End. Gaat die een liedje voor je zingen? Dat is niet waar. Een disrap. Je moet me niet zo in een hoek drijven, Jan. Achteraan aansluiten. Oh, begint de rij helemaal daar, druk. Joh. Ja, okay. We hebben druk. Wij hebben druk. Ik dacht dat de soep klaar zou zijn. Op flikkeren. Oké, we doen het heel simpel. Wij maken een grote bestelling. Jullie waarschijnlijk 1. Nee, ik wil 20 soep. Oh. Ik wil 60 soep. 80. Oh shit. Dat is wel heel veel soep. 80 soep. Hé, Mabeloze, heb jij nou inmiddels al geld opgetrommeld of niet? Genoeg. 80 soep. Ik weet niet of ik genoeg geld bij me heb. 80 soep? Ja. Jan, doe jij even het papierwerk. Dat is 420.000 euro, alsjeblieft. Maak er maar 480.000 van. Meneer, wat is goed? Oh, ik zet even een stapje naar links, want het begint hier te mannen, stinken. Mannen, fijne avond. Hey, eet smakelijk. Ja, yo, dank u, smakelijk. Succesvol avond, zou ik zeggen, jongens. Heb je de nieuwe auto's al gecheckt, trouwens? Nieuwe auto's? Ja, zijn nieuwe auto's. Nee, ik heb nog niks gecheckt. En heb jij Haraldse winkel al gezien? Haraldse winkel? Let's go. Haraldse winkel. Haaiers is toch van hem? Dat op zijn naam. Ja, maar komt niet meer. Ik kijk uit voor mijn boom, joh, idioot. Van een klootzak, joh. Sinds dat ik die Tia heb gekregen, rijd ik een stuk beter. Nog steeds waardeloos, maar. Nou, joh, is dit van Lohuis? Weet ik veel. Wat toch hopen. Wie is dit nou weer, joh? Rukkel. Ja, de blaadjes liggen er ook bij. Het is compleet. Ja, smerig. Hey, maar wanneer zal deze toko draaiende zijn dan? Ik denk wanneer Harold terugkomt van zijn maanlanding. Oké, okay, en deze is niet toevallig ook al van Marie Clary? Ja, dat zou zomaar kunnen. Dat we eigenlijk gewoon aan het inbreken zijn. Ja, alweer. Hoezo? Komt straks Hans Peters, komt weer een nieuwsartikel schrijven. Ja, de onderdelen uit Zimbabwe. Zimbabwe of zo je zegt. Ja, Zimbabwe. Mooi. Ah. Lekker. Oei. Ja. Netjes. Wat hebben jullie gegeten eigenlijk? Pizza. Maar gebeld, godver. Corleen. Hey, Cor, met Jordi. Hi, Jordi. Hi. Hey, Cor, autocare toch? Nou, daar heb je mijn nummer van, zeker? Dat is zeker een punt. Hey, heb jij een sleepwagen? Ik heb een sleepwagen, maar ik wil die niet gebruiken, want dan word ik nog grijzer dan dat ik al ben. Is hij zo langzaam of werkt hij gewoon niet? Hij werkt niet. Goh, helemaal kut. Dan zoek ik er zelf uit. Dankjewel. Yo. Leuk je te horen trouwens. Had dank ik niet verwacht. Hey. Doei. Alle auto pakken. Kunnen we zo direct even langs de winkel, maar mijn bril is weg. Oh, godverdomme. Onnodig. Kut, ik heb hier alleen mijn motor staan. Onvoortaanlijk. We gaan naar de appartementen. Daar heb ik nog auto staan, dat wel. Is het auto of auto? Auto. Ligt eraan of je boven de rivieren woont of niet. Ja, is dit echt ook een riviergevalletje? Alles is een riviergevalletje. Alles wat verkeerd gezegd wordt, is onder de rivieren.
Maar ik vind die boom wel mooi. Hij is een mooie boom.